Dit is een nieuwe locatie, of tenminste de verschillende locatie. Dit is het pand hebben wij gekocht op voorlopige voorwaarden. De locatie werd nu binnen als veemerk. Daar is een hele grote plan voor ontwikkeling van onder andere het Cambuurstadion. Nou, waar zijn als veemerk, daar passen wij niet meer in. Dat blijkt ook wel. Dus we moeten in om een nieuwe locatie en dat hebben we hier gevonden. Alles bijna gaat het om 3.500 kanten meter. Lieke grut als de veemerk nou. Het grote verschil is al dat kei meer om te krijgen. De handel wordt uitbreiden. Het is de bedoeling dat er kei en jong vee voor de melkerij verhandelen worden in de toekomst. Er worden obligaties uitdoen om de investering te betalen. De eerste zijn uitverkocht, er komen nog nee. De campagne is nog ruim een weekend lien van start hier. En toen zitten we al real over de helft. Dus dat rent heel succesvol. Dus de tweede stap die we nog maken is om deze week nog de boeren de gelegenheid te gaan om mij te doen en in te spelen op obligaties.